Een tractatie heet het net. Hoe heet het nou? Een surprise, zo heet het. Het is zien tractatie. Surprise. Ja, jongen. Tractatie, surprise. Die worden, ja. Surprise. Ik zou wel tractatie zeggen. De tractatie is zo goed als kleer. Wat zei ik, Jara? Tractatie. Surprise. Surprise, surprise, surprise. Goeiemorgen. Een naaie dij, een naaie vlog. Ik ben Krek bij de Omroep West. We gaan opnames maken voor Ik Pas. Vorig jaar had ik voor het eerst meidingen. En ja jongens, dit jaar zal ik het webbeziekje. Nou ja, ik had even verteld hoe het me vorig jaar bevallen is. Wat de pluspunten, minpunten binnen van zo'n challenge. En ja, ik hoop je meer mensen te inspireren om ook mee te doen aan Ik Pas. Lijkt het dat nou heel leuk? Check dan even ikpas.nl en daar is alle informatie op. En zoals ik zei, ik vond het heel leuk, dus ik ging het gewoon webbeziekje. Ik zit nu op naar huis. Ilda komt zo uit squallen. En van een beetje binnen Jara en Lois weer bij huis. En het wordt tijd van zaken om een, ja, hoe noemt dat? Een, ja... Een tractatie heet het net. Hoe heet het nou? Een surprise, zo heet het. Het wordt tijd voor zaken om een surprise te maken van Sinterklaas. Ze hadden lotje lutsen op squallen. En zaken hier Aniek. En die had iets met hinders. Dus we hadden even wat struinwest op Pinterest. En het leek ons wel leuk om zo'n ja, zo'n stokpaardje te meidjen. En dan het cadeautje daarin te doen. Dus ik denk dat we vanmiddag met Jaren maar even aan de slag maken. Jaren is wel vrij creatief. En dan geven we dus even een ja, surprise meidje van Saxie Sint. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik ben je benieuwd. Bye bye. Ik ben weer thuis en Ilde woont natuurlijk bij een prinsessenjurk aan haar. Wauw. Dit is van Beppe toch, deze jurk? Ja. Is die even mijn om naar huis? Ja. Wauw. Vind je het leuk op school, hè? Ja. Wat gaan die in, mijn juf? Ik ga kleibief. Maar kleibotten? Ja. Wat haast maken? Taart. Taart van klei, oh heerlijk. En ga ik boetenbord of wie te vies waar? Ja. Te vies waar, denk ik. We gaan in de speelkamer. Oh, in het speellokaal gaan we mooi botten. Ja. Passen de gamescontjes nog? Die haast bij juf, hè? Ja. Ja. Mooi man. Wat bist u mooi? Mijn hartjes roken. Een hartje snoeken. Die zuster van Piet kreeg een haast. Ja. Zullen we zijn shit er nog hier niet zit? Ja. Ja, dat doe ik. Leuk dat je er was, Ilda Maris. Zit erop. Nou, zullen we eens er nog een hartje snoek in zit? Dus even zitten, prinses. Oké. Is hem zelf hier krijgen tekst? Ja. Zit er nog een hartje in? Wat zit erop? Zullen we zien? Wat zit erop? Danken. Wat zit erop? Oh, danken. Hier zit echt danken op. Zit er ook danken op? Ja. Sure. Ja. Ik ga nog hier. Er zit echt dank op. Meer ben er. Maar even een piepenutjes. Is dat? Ja. Ja. Maar Nou. nog één. Nog in je snoeken. Maar je stiet nog even opeten. Dan doen we aan in een koeske. En vanmiddag komen Jara en Lois hier. Dat is wel gezellig, hè? Het is mooi met Lois badje. Ken Lois ook wel mooi jurk om? Dan hebben we 2 prinsessen. Goed idee? Lois bij een van mijn oren. Lois mij ook wel een van die oren heen. Ja. Zij is altijd samen spelen samen. Delen. Ja. Nou, dan een piepenutje van mij. En dan gaan we even een oekendakken. Ik ga nog. Oeh, lekker, lekker. Het is van mem. Nou, dank u wel. Ik pak eigenlijk een piepenutje. Zullen we het deksel er weer op doen? Was weer zo weg. Het is wel een mooi bakje, hè? Je Piet wel goed betocht. Is het niet? Piet mooi betocht. Die is toch wel leuk, die Piet, hè? Sinterklaas. Ja. Die Piet, ik hield die grapjes, hè? Elke brak. De zaken hoe de kop horen. Zaken kietelen. Ja, toch? Ik heb Piet. Nou, de bril komt. Nou, en daar ben Jara en Lois al. Hoe vind je het op school? Ja? Ga ik boetenbord met het reinere gevaar of net? Een boetenbord of net? Oh, wie het wat droeg. Net wie het rijdt. Ja, maar je kan weer
Waarom? Begon terrein. Zei je of gauw naar binnen? Nee, ik doe gewoon net. Oh, ik begon net terrein. Nou, wie krijgt boete en dan koers we naar binnen? Ja. Jongen, dat is eigenlijk wel. En bij boete. En een boete. Maar zaken hier dus latjelutsen. Ja, rijk trouwens. Ik moet straks zeggen. En zaken hier van Aniek. Ze was dus even chillo's. Sinterklaas zit trek op. En er staat op wat ben in hobby's. Er staat op paardrijden, knutselen en tekenen. Mijn favoriete staat bij lichtblauw en paars. Dat is de kleur. En het dier is een paard en een hond. En eten is bami met rode saus. En sport is paardrijden. Mijn wensen. Een uitwisbare pen. Tic-tac orange. Kralen. Slijg paardenaccessoires. Chocoladeletter. Nou ja, en ze hier voor €4. Dus net alles slagen maar. Die hadden best wel wat is wel lukt. De chocoladeletter. Die hadden. De Tic-tac orange. Kraaltjes. En wat voor kraaltjes binnen loos? Wat zit erop? Smiley, hè? En een uitwisbare pen. Nou, wat is dat voor beestje? Mooi. Die is mooi, hè? Paka. Ja, is het nou een paard of een lama? Ik weet het geen idee. Weer een lama. Ja. Mama. Ik heb geen idee. Nou, en ik ga juist wat met zaak. Dat hebben we mis. Maar Jaren die heeft een heel grote slok. Maar het meeste kamer nijst. Ja. Doekje? Maar ik heb juist al even mijn zaken struint op Pinterest. Nou, zaken hoort net heel erg verknutsen. Dus ik zal even een beginsje meidje met Jaren. Want Jaren en ik vind het wel leuk. En dan mag er het zelf aan maar even een meidje. Maar het idee is om een soort van stokpaardje te meidje. Ik ga echt niet van Ja, dat komt wel heel toevallig uit, hè? Ja, die heb ik een lotje en diegene houdt ik van hinderen. Maar doe moest toch wat oors, meidje, hè? Doe eens een beetje... Nee. Oh. Ik wil Toch net? hier een meisje. Oh. Ik wil hier een meisje. Ik ga nog een hinderprint. Misschien maar zo een van Jaren. En ik hier ook nog Disney Blitz. Ja. Die grutte met tand en broeken. Maar een stokpaardje zoen we dus, meidje. Nou, Stokpaardje. Oh. Ik ja. Een stokpaardje is echt een dier, toch? Ja, klopt, ik de zee. Ik dacht... Ja, dat geven net, meidje. Zo'n hinderholle op een stok. Ja. Een hinderholle stok. Een stokpaard. Een hinderholle stok. Nou, en ik denk, laat ik nog maar even alle tarrieringen doen. Dus alles vast even knippen en een beetje... En hoe het zaak dan alleen nog maar even mooi te maken. Want zijn concentratie van knutselen is net heel breed. En ik vind het stiekem wel heel leuk. Dus ik ga even wat tarrieringen doen. En wat ga je hem doen? Tekenen. Tekening? Zullen we even stippen? Dan krijg je Ja. het spel ook niet. Doen we even een placematchje eronder. Tjie, Lois kan die wel even haar. Was het in Jaren? Nee. En stiften. Maar we gaan. Heb je de kleurtjes, de kleurenbak? Ja? Ik ga even lekker knutselen. Dit is een hinder met hartjes op zitten. Ja. Oh, een Fries kinder. Klik je wat pompenbladen. Wauw. Is voor hinder zo leuk, Lois? Ja. Wat voor hinder vind je het mooist? Welke kleur? Roze. Een roze hinder. En dan een unicorn, denk ik. Dat had hij op de holles zijn goed. Ja. Vind je mooi, hè? En ik wil er echt in knippen. Wat was dit? De exact, zat tante dat? Ja, dan zie je hier is wel een skerk. Dat is maar nu knippen. Ik ga naar die skerkjes kiezen. Dit staat op het lijntje of net? Ja, ik knip op het lijntje, ja. En doe. Krijg er naast. Ja. Kan ik wel, dan knip ze met steken. Nou, ik ga 2 hindertjes maken. Hie. Nou, ik ga deze nou echt nog uitknippen op karton. Dan wordt het iets steviger, want anders wordt het wel een heel slap holtje. Dus ik ga nog even uitknippen op karton. En maar Jimmy zien hoe netjes wat Lois dit knipt had. Wauw. Vind ik echt heel netjes van die heen. Super. Tante zal nou in op het karton maatje. Wauw. Wauw. Oh, echt een zusterliefde, hè? Even shit, past dit? Oh, maar dit is even haar. Heel mooi. Ik ben wel stevig blijven. Hie. Zo wat. Ja. Ik wil. Nee, komt het net goed? Nou, wat een vertrouwen hij hem even mee. Oh ja, dat weet het zeker. Ook gelukkig. Ik vind het echt. Dat het fout is.
Dat het foutje. Nou, bedankt, hè. Je vertrouwen in me. Leuk hoor. Maar we zijn shit, 12 holtjes. Maar die hebben we nu knippen, denk ik. Ja. Dat is moeilijker, karton knippen. Ja, dat wordt wat stief, hè. Maar ja, niks. Geef me dan. Daar, 2 karton hinderkes. Dan kan die wieten er eventueel op. Met de zaak zelf, dan weten wat er wil. Had er gewoon de bruine kant op. Oh ja, die lekker zien. Ja. Oh. Maar het zaak wel even zien. Maar een mooie strik. Ja, ik verhinder ze. Oh ja, dat is een beetje die voorbeeld, hè? Ja. Ja. Die ga ik gewoon tekenen, maar dan een beetje los. Heel leuk, Jara. Ja. Ja, want die wil ik iets meer hinders, hè? Dus, nou ja. Nou, even zaken dus inderdaad. Of je broek gewoon het karton, dat er daar wat op tekent. Of je kan het witte erop plakken, dat er aan zelf dus wat hij het mooiste vindt. Want het is uiteindelijk zijn tractage. En dan hier nog een oud dwarsje. Daar kunnen de cadeautjes mooi in. Dat past, ga ik zien. Die en die. Dus ik kan die erin. Past dat ertussen. Ga ik maar net versterkt, hè? Ken dat? Ja, dat kan mooi. Tja, en dan kan die er weer bovenop. Zo. Dat witte erop? Nou, ik weet net wat zaken nog wel. Altijd dat kleuren wel, of altijd dat kartonkleur houden wordt. Ik vind het kartonkleur eigenlijk ook wel mooi. Tja. Kijk, is het ook wel leuke hierkes, maar en op meisje of zo, weetjes. Dus wat zaken zelf hebben. Het is zien tractatie. Surprise. Ja, jongen. Tractatie, surprise. Die worden, ja. Nou ja, dit is het idee. Ik ken dus echt in wit. Karton. Dit lekker. Zo. Ik denk dat ik dit wel leuk vind eigenlijk. En dan mooi van die Jan van de hierkes erop. Een eetje. En nog een stok erin. En om jou. En dan de hoorkant een eetje. Ja, beide kanten een eetje. Hè? En hierkes. Ik heb met je een no eetje. Nou ja, past mooi. Dus dat. Maar ik de zwarte. Doe maar eens. Dit is er? Nee, de zwarte stift. Oh, sorry. Nou, die lijkt dichter bij die is bij mij. Alsjeblieft. Nou ja, nou eens wachtje op zaken. En dan moet hij maar even verder knutselen. Hier is Sjaakje van de Hoek. Zaken, hoe weer het op school? Leuk. Moest net weer thuis komen of zo? Nee, de hikken die net tegen de blauw had ik net op. Ik denk, we bloten, jongen. Gaan we mooi voetballen? Ja. Mooi zo. Hé, mij moet al een beginnetje maken. Wat vies ervan? Mooi. Zo, de dwasker. Die komt er aan tussen. Dus just alleen nog het gele is maar. Maatje, ik dat even nou. En doe maar eigenlijk even de hinders, maatje, hoe die haar was, hè? Maar ik heb net alles van die, want het is die surprise. Ik zo'n wedstrijd. Ja. Was er maar even een eigen op maatje en een snuitje. Maar ik een voorbeeld heb, telefoon? Is dat handig? Dat is toch verwist werd er eigen komen, maar dat er net de eigen in de nek had. Of op een oor. Of wat roos. Wat voor kleur hast? Oranje. Slaat het op of maak ik hem nou leuker? Ja, dat wordt moeilijk, hè? Een orange. Orange. Dus die is een beetje precies. Nee, dit zit te veel voor. En dan nou... De neus. De neus. En misschien is de eerste wel een beetje zwart maatje. Of een zwart lijntje, zuster. Oh, kak. Ja. Zus, dit is een randje. Hier een rondje. Ja. Oh, je krijgt net perfect. Krijg net perfect. Kijk net. En hoe gaat het met die hinder, Lois? Goed. Oh, wat wordt die mooi, man. Die gaan er wat groter eigen voelen. Dit vind je mooier, hè? Ja. Met joekels. Wat trekken ze? Dus hoe dat zit, blauwe tekst? Ik hoop het. Dit is lastig. Dat wordt je erin, sukkel. Wat een masker. Dat is helemaal zelf tekenen. Je mag nog een beetje droog worden, Lois, hè? Allee, Zullen we hier een rand droogje? het is een feest kinder, maar pompenplan. Ja, een beetje droog worden. Een beetje schever. Jochter dus. Jochter. Ja. Dan een beetje omheen vouwen. Dan kun je het om achterweg nog plakken. Je mag er nog even een teken bij. Gaan ze hier omheen. Zit, dus hier wil je een paronen. Ja. En hier een paronen. En dan komt er nog in tussen. Zo. Ja, klaar. Ja. Tje. Dan nou. Nog eentje hier. Dus ik denk van, een licht stukje. Zullen we dat in knippen? Of is het met z'n netje zo? Dit is ik nog. Oh, zaken, dit is echt mooi. Wat zie je, Anna? Leuk, toch? Ja.
Kun je hem knippen? Een beetje eromheen vouwen. Kun je hem optillen? Yes. Chillo, is het vies ervan? Leuk worden, hè? Nou. Mag er nog wat hier? Je mag nog wat hier. En Jara maakt nog zo'n mooie... Ja, wat is het? Een pries, hè? Dit hier nog een pries van. En een stok maar wat hij maar even. Hij knekt wel even de man. Ik zou zien we wat hier van meidje kennen. Ja, doe ik eens nog wat bruine stipjes, meidje. Nee, hier. hier. Maar het zit hier echt van bruine stift. Oh ja. En dan, maar die oren is wel leuk van een beetje van de... Oh, kakkie. Die, omdat het wat omheen zit, dan net. Nou, jongens. En dit ben nu eens creaties. Ja, hoe wie is het? Lois haar stokpaardje. En de tractage is zo goed als clear. Dit is een wurm. Ik vind hem echt super schattig wurm. Check. Daar hebben we nog even wat tussen, zodat het het wipt. En dan kist hem daar dus even aan. En daar zit een cadeautje. Maar alleen nog even een stok hoor. Die zijn gel kan even leven onsje. Maar ik ben best wel heel tevreden. Dus zo goed als clear. Goed, gaan we toch maar even die. En Ildo is inmiddels echt van bed. En Ildo en Lois weer mooi aan het verklaaien. Ik zal eens even zien hoe het hier gaat. Dus even zien waar ze binnen. Oh, die mooi. Wil je met de stok hinderlijk aan het bordje? Ja. Cool. Ik zie roze. Doe eens de unicorn. Ja. Doe eens een mooi hinderlijke makken, hè? Ja. Ja. Ja, let Ildo eens even zien. Wat is te makken haast. Ildo had hem dan net zien, hè? Ik ga er wat tapes op die. Ja. En die is nou ik droeg. Tante had er even een heel dik tape op die. En dan bleef het stokje mooi zitten. Let maar zijn aan Ildo zien. Zie je Ildo? Kies me mee. Iets grotere stok. Maar we nog een stok om dat het wat langer wordt? Ja. Oké, maar we nog even een rietje pakken. We. Ja, dan laat er goed zitten, hè? Ja. Hier goed betaald, toch? Wat zei je toen? We gaan nog wel rietjes, ja. Nou, een rietje pakken? Tja. Maar, nee, een beetje lastig, hè? Tja, met dit er nog bij jou? Maar we hebben een tape omheen dan. Zal ik dat eens even fixen? Hoe is het nou? Ja, ja. Tja, daar gaat ze. Toppie. Nou, die mag je maar even stingen. Dat is geen watergoed natuurlijk. Nou, ik ben helemaal tevreden, jongens. Samen een tractatie weer. Hatzee. Wat zei ik, Jara? Tractatie. Surprise, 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 surprise. Ik jij het zelf dat hij nog het verkeerd zei, Jara. Surprise. Ik haal die twee woorden gewoon terug, hoor, jongens. Nou, zo. Nou, en de jeugd die had zo goed hun best. Die moeten nou even chillen. Dat bedoelt zaken gamen. Dus die binnen on game. Wat ben je aan het doen? Sharkbite. Sharkbite? Ja. Wat houdt dat in? Dat is dan pas boven. En hier van de speels wordt een haai. Ja? De haai met u is almaatje, maar wie kan de haai ook almaatje? En dat doen we chillen qua of muil qua? Nou, Wie zit er bij elkaar op het boord? ja, dat is weer meer. Ja, dit wordt leuk. Wow. Nou, best gedaan. Ik zal het even wat opredden. Nou jongens, en zag je samen een tractage kleer. Even op Pinterest wat ideeën op de... Oh. Zag je samen een surprise kleer. Ja, ik zie jezelf altijd toch op Pinterest van wat ideetjes. En ja, zoals ik zei, Saak is net een echte knutselaar. Dus dan help ik hem graag. Maar hij maakt natuurlijk wel even wat voor dan. En nu hebben we het heel mooi te gersen maken. Even wat tarrie in het werk. Dat het net met heel veel tijd voor hem kost het. En nou, van mij hebben we heel leuke cadeautjes. Hè? En Jara had inspiratie. Die heb ik direct al aan. En Jara had ook inspiratie voor haar surprise. Ja. Net tractatie, maar surprise. Dus die kent thuis weer verder. Van nou zou ik zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. En na je chitsvlog. Hey hoi. Dat is en ik heb het. Oké, oh ja. Dat hele stukje, oké? Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. En na je chitsvlog. Hey hoi!